nossa subicaya no swakta me contato e ambiente e animo die é fanático na holandês. Daarna wegen contra die Japon. Laten we maar wat. Hallo, wat vinden jullie tot nu toe van de wedstrijd? Geweldig. Ja? Maar vooral de ambiente hier zo, om eerst Curaçao te kijken en nou Nederland, ik vind het helemaal fantastisch. Ambiente de douche. Zie. Helemaal Hobby douche. douche. En hoe lang zijn jullie al fan van Oranje? Ja, altijd. Altijd, hè? Altijd. Maar nu zijn we ook fan van Curaçao, want de Blue Wave hoort bij Bonaire ook. Hè? Dus vandaar dat we allebei zijn. Allebei. Allebei, Heel mooi. zeker. We staan nu 1-0 voor tegen Japan. Ja, fijn. Fijn, hè? En we gaan gewoon door. We gaan gewoon door. Nog een doelpunt. Er 2 en 3 bij. Nog 2. Ja, zeker. 2 en 3. Ik geloof erin. Oké, we gaan ervoor. We gaan ervoor. Ja hoor. Doe ze eroverheen. Hopla. 3-0. Hey, lekker hè? Lekker hè? Wat vind je tot nu toe van de wedstrijd? Mooie doelpunt van Nederland. Nee, ja, het was tot nu toe heel slecht, toch? Ja. Het was saai. Van Curaçao was veel spannender, ondanks zijn verlies. Maar ja, dit kan gewoon niet. Maar ja, nu net een minuut geleden scoren ze. Ja toch? Hoe? Hoe dan? En wat vind je van die bondscoach? Ik vind het wel heel mooi. Hij heeft wel hard voor de zaak, hij gaat ervoor. Maar ja, het blijft moeilijk. Maar we staan nu wel voor. 1-0 voor. 1-0 voor. Ja. Maar het is echt net, nou ja, een paar seconden geleden, hè? Ik bedoel, ik had het niet verwacht, als ik eerlijk ben. Ja, we gaan voor nog een doelpunt. We gaan nog voor ja, zeker. We gaan nog voor nog één. Oké dan. Dankjewel. Turgo Rayo, Virgil van Dijk. Ai. Zijn jullie klaar voor de wedstrijd? Zeker. Eerst Curaçao Eerst Curaçao, tuurlijk. en daarna later Nederland. En hoeveel gaat de score worden? Nou, Curaçao gaat door, die moet door, toch? Moet door, die hè? gaat gebeuren. Ja, en van Nederland tegen Japan? Wat gaat het worden, meiden? 2-1. 2-1? 3-2. Ja, ik denk ook 3-2. 1-1. Nou, ho, je hebt al gescoord. Ja, nee, wij zijn diep teleurgesteld, want we hebben gescoord. Ja, er staat 1-1. Ja, Ja, maar, ik heb er alle vertrouwen in. Het komt goed, het komt echt goed. ja, want de wedstrijd is nog niet afgelopen. Hij is niet afgelopen. Nee, wij gaan gewoon winnen. Ja? Ja. Hoeveel doelpunten gaan we nog maken? Curaçao heeft het ook fantastisch gedaan. Ja, toch? Ja. Ja, zij Ja, ik zie het. Je bent voor ben Curaçao, Curaçao, jij ja. voor Oranje. Maar ik heb ook een Curaçao Ja, we shirtje. zijn voor allebei nu. Voor allebei. Dus je zegt, we gaan toch de wedstrijd winnen van Japan. Zeker weten. Ja, Kan niet anders. hoeveel doelpunten gaan we nog maken? Ik denk 1. 2? Ik denk 1. En zeg het tegen de camera, hup, hup, Oranje! Hup, hup,